één van de hoorn helemaal. Dat weet ik niet, jong. Dat was automatisch. Niet maar een BMW, hè? Dan, Ja, dat is het makkelijk geweest, maar ja, jong. dan mag mijn truttel letten door de ene naar de oost. Geweldig. Hier aan de weekend heb ik les van een leegrennende achterbaan met de auto. Dus ik denk, ik moet maar even zien laten wat er nog aan is. Daar zit de boom doen. Boos doen, nou boos doen. Ik dacht eerst, misschien is het wel het ventiel of zo, weet je wel. En ik denk, ja, dan blaas ik telkens even lucht bij. Maar ja, we waren 12 weken bij het tankstation te staan om daar vervolgens op aan te pompen, dat lijkt me echt niks. En dit is de bonnenplug. De bonnenplug? Die trilwagen 7 in het gaatje bij de speaker zet. Ja. En nu chef Volbert, die kan ze eruit in krijgen, want die had niet een beul gedaan. Nee. Dus ik weeg ja, 115 kilo. Ja. Dus als het je zo'n plugje onderdrukt, dan gaat het er wel in, hè? Oh, bliksem. Daar zie je het er al, daar zie je het er. Ik zou maar Dan gaan we eerst het gaatje even oproemje. Ja, maar ik zou maar verder hier denken. Maar... Nou, zeg maar, het je, zet het deze. Een beetje struipen erom. Ja, stront in de deur, toch? Ja, dat is gewoon een beetje struipen, ja. Die komt ook wel daar. Nee? Heb je hartstikke goed bij gehad? Ja. Oh, die pak maar op. Huppatee. Dit wie de bandiet, hè? Ja. Spek. Volgens mij ik weer op straat te gooien. Dan kan je nog een heel te checken. Ja, van de De repper ik wel onder de auto, maar ik ga wel begrijpen dat is normaal bij een auto. Dat repper er altijd maar onderbij. Maak het niks uit, joh. Nou, dan doen we het maar allemaal voor jou. Maak het niet. Maak hem op jou? Dat er niet één om, dat staat er wat mee. Oh. Ja, maar ja, dan, als we op economisch zeggen, dan in de veer echt wel wat slappen. Dat compenseert er wel. Ik ben tevreden. Geweldig. Waarom was het komt, hoor? Ik ga me hier voortbrutsen. Zo voetbrutsen nog dan? Ja, in Plopsaland is dat gebeurd. Ja, we zijn ook altijd op plomp, maar dat mogen je net. Maar ja, nou is het even net. Is het ook een bouw te trokkelen? Ja, ik wil ook een bout te strokkelen. Geweldig. Even naar de bonenspanning. Nou, perfect. Dus het probleem is verholpen. Geweldig. Vond je het leuk filmpje? Doe dan een duim omhoog hieronder het filmpje. Vond je meer zien? Abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Toedeledokie. Geweldig.